Hoe groot is deze beurs? Ja, het is bij elkaar 6000 vierkante meter. En het staat helemaal vol zoals je gezien hebt. En meer dan 150 standhouders en dan een heleboel verenigingen. En wat voor mensen komen hier nou? Nou, het zijn eigenlijk vooral verzamelaars die of vrachtauto's, modelauto's of trekkers sparen, landbouwvoertuigen. En vooral 's ochtends staan ze allemaal in de rij, want ja, als je nog iets zoekt voor je verzameling, je bent te laat. Dus je moet er vroeg bij zijn. Precies, het is de grootste beurs van Nederland. Hoe weet je dat? Ja, nou, we weten natuurlijk dat we ook andere beurzen bezoeken we ook, dus we weten precies hoe groot het allemaal is. En het noorden is verder geen grote beurs, dus vandaar dat we hier ook begonnen zijn. Nou ga je er modelbouw bij, radiografisch bestuurd, zelfs een drone. Waarom? Ja, de drones is gewoon heel erg populair op het moment. Dat is wat nieuws. Het is ook een soort modelbouw, want ze zetten die dingen ook in elkaar eerst. En het voegt wel wat toe en je ziet het wel bij de jeugd, het slaat echt wel aan. En je doet nog voor het zo'n keer, dit blijft nog wel even? De bedoeling is om het elk jaar begin oktober te doen, ja. Vraag je meteen? Vraag 15 uur voor. 15. Weggeefprijs. Het is gewoon, hij is helemaal compleet. Ja, het bandje is nog goed, hè? De transportband. Ja, meter is de band. Ja, precies. Maar het botsen gaat altijd niet zo goed, want mijn auto is al een keer kapot gegaan. En toen was ik heel verdrietig, want toen had ik een bedrijf van verjaardag gekregen. En toen hier had hij me makken en toen ik hier botsen, toen vleeg hij wel uit elkaar. Maar toen hier had hij me makken en toen kon ik weer rijden. Dat wie het. Dat vind ik ook leuk. Deze heb ik. Zeg maar. En wat voor miniaturen ben dit? Nou, van vrachtauto's, van Techno en van WSI. Kijk, Shell hitte? Jazeker hoor. Nou, dit is dan WSI. Zeg maar. Ja, het krijgt nog het tape erop dingen, dus ik ga er maar net uit. Hoeveel staan er al thuis? Ah, dat ging de krijgt al een stuk of 100. Ja, wat leuk blauw hè? Het is een beetje uit aan de hobby zeg maar. Wat vind je van de hobby van je man? Ja, nou ja, het is wel prima. Hij had me bezigheid en het is wel leuk. Ja, en zo ben je er even naar uit. En die meer dan 100 vrachtwagen, waar staan die? In een huis. Ja. Gewoon om je hem heen? Nee, het zou een kast maken en daar staat alles in. Ja. Dat is een gulden, hè? Dit is een gulden. Ja. Dat is dus clubmodel. Ik weet net wat mooi is. Hij reed me vroeger zelf op. Nou, zo. Wie zelf weg. En dan hebben we, dit is dus clubmodel. Dat is exclusief voor de leden. Er zijn twee types uitgebracht van een G50. De leden die konden bestellen. En er werkt meer van maken dan dat er besteld binnen. Dit moest voor de leden kosten er €103. En ik denk dat er aanstaan naar de beurs dan er het dubbele wil worden. €200. Kleine dafjes. De kleine dafjes? Ja, ja. Zeg maar de gewone personenautootjes? Juist, ja. En zijn die er wel? Jawel, een enkele. Niet zoveel. Nee, want DAF is uit de productie. Dus de luxe auto's die zijn uit de productie. En u verzamelt ze? Inderdaad. Hoeveel hebt u al? Dat weet ik niet. 100 van die kleintjes. En 2 grote. Dat wil zeggen luxe DAF's. 55 marathon en een 66 coupé. En uw man verzamelt ook? Samen, hè? Oh, je doet samen? Ja, samen. Oké, dat is een mooie hobby samen. Ja, dat is inderdaad ook zo. En daarom zijn we ook samen hier. Maar samen een hobby, dat is bijzonder. Ja, dat is misschien ook bijzonder. Ja. Maar het is, we doen het samen al jaren. En dat is gekomen door haar, want zij is in DAF gaan rijden. En van het een is het ander gekomen.
En dan ga je een modelletje verzamelen, je gaat folders verzamelen, je gaat krantartikelen verzamelen, ja, noem maar op. Je verzamelt en je gaat veel fotograferen. Dus heel erg interessant.